Een race dat het aankomt op conditie, beweging en kracht. Het is bekend onder de naam Hyrox en wordt benammen in de grote steden een soort dien. In de regio Noordoost-Friesland wie Hyrox nog net te vinden, maar daar komt in Kolm verandering in. Bij Oren CrossFit hebben we contact gehad en die vroegen Hyrox al een tijdje. En dan weer het vraag uit de box zelf om Hyrox te voegen. En wij dachten, nou ja, we beginnen ze nog even informeren en zodoende 11 november gaan we starten. Maar wat is nou het verschil tussen een Hyrox training en een normale fitness training? Hyrox is ingesteld krijg zoals CrossFit op functionele movements, dus geen vaste oefeningen. Vooral op bewegingen die in het dagelijks leven terugkomen. En als fitness dat binnen toch weer de vaste oefeningen geïsoleerd. Ja, dat is eigenlijk het verschil. We gaan weer rechtop en doorstappen. Onder de leden sowieso al dat er heel veel vragen naar wie. Als er nou eens collega's zien, bijvoorbeeld Snits en al en Lauwert, die had ik al Hyrox en dat is gewoon heel erg populair. Hyrox-wedstrijden worden nog net in Friesland organiseren. Maar daar hoopt het CrossFit Kolm in de toekomst verandering in te zien. Dat zou mooi wezen. Dat is mooi dichtbij. De eerstvolgende is in Maastricht, dus dat is wel een eindje fut. Maar ja, het zou mooi wezen dat ze hier in Friesland gaan organiseren.